Ik hoop dat je wat gehad hebt aan de video's op deze site. En die video's heb ik daar natuurlijk bewust neergezet om jou op weg te helpen jouw probleem op te lossen. En nou kan ik me voorstellen dat je bij die eerste video hebt gedacht van ja Marco, liefdesverdriet bestaat niet. Is dat niet een beetje kort door de bocht? Ga je daar niet een beetje voorbij aan gevoelens? Mogen gevoelens er niet zijn? En is het niet een beetje rationeel, alsof je als een soort van robot te werk moet gaan? Nou, de bedoeling van die eerste video is puur om jou je bewust te laten worden van wat er zich nou eigenlijk afspeelt. En wat wij namelijk hebben gedaan is een heel proces wat zich plaatsvindt tussen jouw oren. Daar hebben we een label op geplakt. En nou hebben we heel veel labels. Je hebt angst, fobieën, verdriet, liefdesverdriet, maar je hebt ook geluk, liefde. Het zijn allemaal zelfstandig naamwoorden, waardoor het lijkt alsof het dingen zijn. En dan zul je denken van ja, geldt het ook voor geluk en liefde? Ja, daar geldt het ook voor. Want dat zijn ook zelfstandig naamwoorden, waardoor het lijkt alsof ze een ding zijn. Maar stop je dat ding bijvoorbeeld in een kruiwagen, dan zit daar niets in. Het suggereert dus alsof het dingen zijn, maar in feite is dat niet het geval. En wat er gebeurt is dat er een heel proces, wat er eigenlijk aan de hand is dat er een heel proces achter zit. En dat proces, dat vindt plaats in jouw hoofd. En dat proces bestaat uit de volgende zaken. Want jouw brein, tussen je oren, daar zit je brein. En je brein werkt op basis van de 5 zintuigen. Horen, zien, voelen, ruiken en proeven. Nou, zo'n proeven en ruiken vrij onbewust. Dus we gaan even aan de gang met horen, zien en voelen. Tussen dat brein, daar vinden processen plaats. En die processen zorgen ervoor dat jij bepaalde dingen voelt. Of dat jij bezig bent met het verleden. Wat met liefdesverdriet en een verbroken relatie vaak het geval is. En dan ben je bezig met het verleden. Je bent weer herinnering op het halen, waardoor je weer naar je ex gaat verlangen. Waardoor je hem gaat missen, waardoor je je na gaat voelen. Dus je bent bezig met gebeurtenissen uit het verleden, waardoor je je na gaat voelen. Of je hebt een acuut nagevoel. Of je bent je druk aan het maken over de toekomst. Dus je hebt ook allerlei beelden voor je, waardoor je je na gaat voelen. Of je hebt allerlei gedachten in je hoofd. Dat noemen we piekeren. En dan ben je aan het denken van, oh wat een ellende, oh dit en ook dat. En waardoor je ook weer na gaat voelen. En het zijn dus allemaal processen die zich afspelen, waardoor jij je na gaat voelen. En in dit geval plakken we daar het label liefdesverdriet op. Dat gevoel is er daadwerkelijk wel. En waarom hebben we nare gevoelens? Ja, omdat we geboren zijn. En die nare gevoelens worden zeker niet ontkend. Wat we doen is jou bewust maken van dat gevoel en het proces wat daarachter zit, waardoor het ontstaat. En dat heb ik geprobeerd om met de eerste video duidelijk te maken. Om jou te laten realiseren wat voor een proces er eigenlijk in jouw hoofd plaatsvindt, waardoor jij je na gaat voelen. Nou, dan heb ik in die tweede video, daar gaf ik een gratis e-book weg. Daar kondigde ik mijn gratis e-book aan. En daar staat onder andere een techniek in, de gevoelsomdraaitechniek heet die, waardoor je een acuut nagevoel kunt stoppen en kunt vervangen door een goed gevoel. En met het laatste deel van die techniek kun je ook gewoon goed gaan voelen om niets. En die techniek kun je heel goed gebruiken ook wanneer je plotseling wordt overvallen door een naar gevoel. Dat je in één keer denkt van, oh, ik voel me in één keer naar. Pas die techniek dan toe, waardoor je al wat meer grip op je emoties krijgt. En nou gaat het natuurlijk niet over dat je alleen maar goed kan voelen. Het gaat erom om de gepaste emotie bij de situatie te hebben. En ik ben me er heel erg goed van bewust dat het uitgaan van een relatie, dus dat wanneer je relatie uit is of wanneer je relatie over is of je hebt een scheiding gehad,
Het zijn allemaal verbroken relaties. Dat een ingrijpende gebeurtenis is. Ik heb het zelf ook meegemaakt. En dan is het ook terecht dat je je rot voelt. Wat ik ook cliënten altijd aanraad, na zo'n heftige gebeurtenis in je leven, is het heel goed om met jezelf een periode van rouw af te spreken. En in die periode van rouw, dan mag je ook echt verdrietig zijn. En nadat die periode voorbij is, die je met jezelf afgesproken, dan is het wel weer belangrijk om weer verder te gaan met je leven. Alleen, ik raad wel aan, is die periode langer dan een jaar, dan wordt het echt tijd om hulp te gaan zoeken. Want het is echt te lang. En heb je er nog steeds last van jouw verbroken relatie, dan wordt het ook echt tijd om daar wat aan te doen. Als jij op het punt bent beland, oké, dit duurt nu echt te lang. Ik heb nu wel genoeg gerouwd, ik wil gewoon weer verder met mijn leven, maar ik weet niet hoe. Dan is deze methode voor jou, die ik speciaal voor jou ontwikkeld heb. En die methode, die zorgt ervoor dat processen die in jouw brein plaatsvinden, die ervoor zorgen dat jij last hebt van je verbroken relatie, dat die verbroken gaan worden. Nou, heb je nou tijdens die periode van rouw, word je overmand door nog nare gevoelens, pas dan die gevoelsomdraaitechniek weer toe, die in het gratis e-book staat, zodat je wat meer grip op emoties krijgt. En nog even voor de duidelijkheid, ik praat nu al over rouw. Dit product is beslist niet de bedoeling voor mensen die een partner verloren hebben, doordat hij is overleden. Dit product is puur bedoeld voor een verbroken relatie. Dus je relatie is over en jullie gaan allebei je eigen gang weer. En misschien gaat je partner ook wel weer gewoon verder met het leven. En jij wil natuurlijk ook gewoon weer verder met je leven. En je hebt er nu nog last van en daar wil je van af. Nou, dat is precies wat deze methode gaat doen. Want ja, dat last hebben en het is een soort van nagevoel, is in feite niets anders dan dat proces wat weer plaatsvindt in je brein. Je bent bijvoorbeeld iedere keer nog aan het denken aan hoe leuk het allemaal was, of je moet iedere keer terugdenken aan je partner. En als je dan weer terugdenkt en realiseert dat het over is, dan krijg je een nagevoel, of je bent nog aan het piekeren waardoor je weer na gaat voelen. En er kunnen dus van allerlei processen plaatsvinden in je hoofd waardoor jij je na gaat voelen. Nou, wat de direct liefdesverdriet verwerken methode doet, is dat proces stoppen. En het weer vervangen door een goed proces. Waardoor jij zeg maar een neutraal gevoel overhoudt aan jouw herinnering. Aan die relatie. Zodat je weer op een normale manier met de situatie en je ex om kan gaan. Zodat je gewoon weer verder kan gaan met je leven. En dat is precies waar deze methode voor bedoeld is. En die werkt natuurlijk het beste als jij nu echt op het punt staat van ja, ik heb lang genoeg getreurd en ik ben het nu gewoon echt helemaal zat. Ik wil weer verder met mijn leven, ik wil hiervan af, help me. Nou, dan is het precies wat je nodig hebt, is deze methode. En je weet dan ook dat je begint te realiseren dat deze methode dan ook voor jou kan werken. Nu geven we ook nog een speciale bonus weg. En dat is de eerste 10 mensen die zich aanmelden, die krijgen met mij persoonlijk een 1-op-1 coaching via die e-mail. Nou, nu is mijn uurtarief is €117. Vandaar dat ik erbij heb gezegd ter waarde van €117. Want ik besteed een heel uur, reserveer ik gewoon puur voor jou. Nou, op het moment zijn er geloof ik nog maar 1 of 2 plaatsen vrij. Dus meld je snel aan dat je nog gebruik kan maken van deze aanbieding. En wanneer jij echt op het punt staat van jongens, ik wil weer verder met mijn leven, ik wil hier vanaf. Ja, investeer dan in deze methode. En dan zul je gaan merken dat het beter met je gaat. Want ik kan natuurlijk niet garanderen dat het altijd werkt. Dat geef ik eerlijk toe.
Maar gelukkig werkt het in 9 op de 10 gevallen werkt het goed. En dat is ook precies de reden waarom ik een garantie kan geven. Want ik geef jou 30 dagen niet goed geld terug garantie. Als je na 30 dagen zoiets hebt van ik merk echt totaal geen enkele verandering, stuur mij de cd dan terug en dan stort ik het geld terug op je rekening. Maar gelukkig, in de meeste gevallen, in de ervaring heet in 9 op de 10 gevallen, werkt deze methode heel goed. En ik heb hem ook regelmatig in mijn praktijk toegepast. En ja, met echt hele goede resultaten. En dus ja, ik raad het zeker aan om deze methode gaan toe te passen. En zeker nu ik echt een hele mooie aanbieding voor jou heb gemaakt. En ga ermee aan de slag. En dan zul je merken dat er echt veranderingen plaatsvinden. En kritisch zijn is goed. En dat je kritisch bent is heel goed. Want op die manier kun je bij jezelf nagaan welke veranderingen er precies plaatsvinden. Dat jij je steeds beter gaat voelen dat die methode goed werkt. Nou, ik hoop dat ik het een en ander verduidelijkt heb, kunnen uitleggen. Ga helemaal naar beneden naar mijn pagina. Druk op direct toegang. En ja, probeer de methode uit. En dan wens ik jou heel veel plezier en succes toe de komende tijd.